Goeiedag. Ik zoek Davy. Ja, dat ben ik. Zit ik aan? Ja. Aangenaam. Davy kan me uitleggen hoe zijn grijpkasten werken. Zeg, ik zie hier bij u op staan altijd prijs. Dus. Bij ons hebben we altijd prijs. En hoeveel is dat? Dat is 2 euro voor 1 keer te spelen eigenlijk. 2 euro. We gaan niet zien, hè. Ik heb niks. Nu mag je nog eens proberen. Zonder dat ik er iets in steek. Nee, voor... Ah, oké. Okay. Je mag blijven proberen totdat je echt iets grijpt. Hier. Hopla. Alsjeblieft. Davy, op de voor heb ik het ook geprobeerd. Heb ik 12 euro nodig gehad. Maar bij velen viel het er, zo gauw dat boven was, was het zo hard ontbengelen, hup, en het viel er terug af. Kunnen zoiets instellen of niet? Ja, wij kunnen die instellen. Dus hier nu bij de plusjegrapers zetten we die eigenlijk op 80%. Als we er andere producten in steken, kunnen we dat zelfs tot 99%. Gewoon dat hem goed doorgrijpt eigenlijk. Voilà, dat is duidelijk. Dus de kracht kan men instellen. Maar ja, als het bij u kan, in deze kasten, kan het bij de kermisuitbaters juist hetzelfde. Dat weet ik niet. Daarvoor zullen we moeten naar de kermis gaan voor daar een verdere uitleg over te vragen. Want die kasten plaatsen we niet. Je weet het niet of je wilt er niet op antwoorden? Daarvoor moeten we naar de kermis gaan. Oké, dat is duidelijk. Davy, merci. Ik ben toch al een stap verder. Oké, bedankt. Tot de volgende. Tot de volgende, hè. Voilà.